En hoe is het dat die man de coach is? Vind je het leuk of is het maar irritant? Leuk. Ja, je had ze goede tips? Ja. Want je hebt het won, hè? Ja. Kijk is een vereniging, een liedskale vereniging. En wij waren in andere keer, we hadden geen voetbal niet waar. Daarom zoals het zijn orenvereniging dat wij bij de Efkes, maar eigenlijk bij alle jeugd een hele grote jonkjes hebben. En karbalvereniging zoals een heel grote kret wat je nog speelt in Victor, dat hij een hele grote famkes hebben. Jonkjes gaan toch vaak op voetbal. En in andere keer zoals toch een hele grote dat kret een beetje oorsom is. Dat de jonkjes net naar voetbal gaan, dan moeten ze eigenlijk naar de pijn gaan. En daarmee hebben we eigenlijk een vereniging met een heel grote jonkjes en famkes gemengd. We doen een hele grote inderdaad, net alleen een kworbal. Maar we doen echt met kriesstukjes mee. Maar Sinterklaas, dat is Sinterklaasfeest. Met Halloween, dat we met z'n allen een gekke film zien. Dus we hebben heel grote nevenactiviteiten. En dat mat eigenlijk wel bij een liedvereniging. En dat vinden ben ik echt, ze zit net alleen nog op karbal, maar echt dat het gezamenlijk is.